Zet hem maar voor open. Kogels en die laatste drie keugel die moeten afgevuurd worden vanaf het stationsplein. Daar vliegen we naartoe over de daken en komen dan op het stationsplein waar het gans programma is. Wie is Akko vanavond met mijn aardige collega's Katja Hens en Ruud Kleine die het overnemen. Goedemorgen Remung, goedemorgen Limburg. Goedemorgen! Eindelijk zijn we wat terug om samen de vastelovend te openen met dit prachtige publiek. Welkom! Wat hebben we voor zin erin en wat hebben we voor een chic programma van u. Tot 8 uur, van noord tot zuid, ga kind er niet bedenken. We gaan eens lekker amuseren. Ga voor zeker doen met de vastelovensprong vuur de bühne, met de vastelovenswereld op de bühne, vertegenwoordigers van de stichting LVK. Van Lieveke is hij, de carnavalsbonden SLV en BCL. Vooral natuurlijk de Stadsgarde heeft voor Boer Saint-Jacques. De organiserende vastelovensvereniging De UL. En de ganse organisatie Lik en Heng van de Schenk Company. Kon de vuurzitter meteen erbij holen. Luc Overhof. Vooral net geteld. 8 knallen gehoord. Zijn er nog 3 te gaan? Dus de eerste is voor dich. Dan is het echt los. 3, 2, 1. Heel goed, heel goed. Nog 2. Mag ik Dirk Fransen van de Nul, de voorsvuurzitter, vragen om de 10e knal te geven. 3, 2, 1. Dankjewel, Dirk. En het komt kort erbij, De laatste knal. Nou, deze is het geopend. Gewoon voor echt beginnen. Marianne Smitsmans, lokale burgemeester van deze prachtige stad Remung. Anuchte hier voor zo'n bejuchte gast. Vertellen met z'n allen af. 3, 2, 1. Vasteloven!